Vandaag gaan we sleutelen in de volgende aflevering over het M1-project. Mijn eigen auto. De BMW die BMW nooit gebouwd heeft, maar ik wel wil hebben. En eerst gaan we uitpakken. Waar zal ik mee beginnen? Nou ja, niet alles wat jullie hier zien is nieuw. Dus ik begin met een gebruikt onderdeel. Het interieur van de 1-serie van de M140 is dat van een gewone 1-serie met wat extraatjes. Maar omdat het een M-Lite is, kan dat wel wat enhancements gebruiken. Dus hier heb ik een gebruikt stuur van een BMW M2. Maar die gaan we niet monteren zoals die nu is. Ja, deze moeten we hebben. In dat stuur gaan we namelijk een nieuw middenstuk zetten. Namelijk deze met carbon. Zoals sommigen van jullie misschien wel weten, zitten er ook knoppen in dat stuur. En in mijn geval een aantal lege knoppen. Die knoppen zitten op de plaats waar normaal gesproken de knoppen voor de adaptieve cruise control zitten. Maar die heeft mijn auto niet. En als je een M-model hebt, dan zitten daar de M1 en M2 knop. Deze. En die ga ik in mijn auto bouwen. En wat die precies gaan doen, dat leg ik later in de video uit. En dan hebben we deze. Dit is het volgende carbon onderdeel. Een heleboel verpakkingsmateriaal. Hier gaat het om. Dit is de inleg in de selectiehendel van de transmissie. En die wil ik graag bijpassend aan het stuur hebben. Daar krijg je van BMW ook een nieuw paneeltje bij met de letters van de versnellingen. En een emmetje. Maar ik ga nog even kijken of ik die wel ga gebruiken. Misschien dat ik wel de originele inleg daarin zet. Want om nou overal emmetjes in mijn interieur te hebben, dat hoeft van mij niet per se. Dus dat weet ik nog niet precies. Maar daar gaan we along the way achter komen. En dan, heel belangrijk. Ik ben echt een ontzettende sukker voor Alcantara. Dus hoe gaaf is het om de handremhoes van Alcantara en bijpassend carbon te hebben. En in datzelfde licht hebben we de BMW M-Performance Alcantara middenarmsteun. Maar het grootste pakket, en dat is degene waar ik misschien wel het meest blij van word, of eigenlijk een onmisbare in de combinatie van alle onderdelen die we doen, dat is de complete Carbon Interior Kit. Bestaande uit de inleg voor de middenarmsteun, waar de iDrive controller in zit. Alcantara en carbonpaneel voor midden op het dashboard, waar de ventilatieroosters in zitten. Holy shit, dit is echt gaaf, jongens. De omlijsting van de versnellingspook. En 4 carbon deurgrepen die je beetpakt als je de deur opent of sluit. Deze en ook die middelste in het dashboard zijn nu van zilverkleurig metaal. Dat ziet er niet zo lekker uit. Het voelt niet zo lekker. Er zitten ook al beschadigingen op van de vorige eigenaar. Daar wilde ik sowieso wat mee. En met wat scharrelen heb ik al deze onderdelen bij elkaar gevonden. En dit is dus voor vandaag mijn interieur upgrade kit. Maar daar blijft het niet bij. Want we hebben ook nog een carbon Wiegers veerpootbrug. Voor tussen de voorste veerpoten. En om het geheel af te maken gaan we vandaag bij het achterste subframe van de auto Powerflex inserts plaatsen. Dit zijn een heleboel upgrades en ik begin zo meteen met degene in het interieur, het zogenaamde schone werk. Ik kan mezelf de hele dag vies maken, maar ik moet ook in het interieur van de auto aan de slag. En dat doe ik het liefst als ik nog een beetje schoon ben.
Dan denk je misschien, wat een hoop aanpassingen en wat een verschillende aanpassingen. Maar daar is over nagedacht. Ik probeer namelijk geen aanpassingen te doen tegelijkertijd die invloed hebben op hetzelfde deel van de rij-eigenschappen. Dus wat ik met mijn interieur doe, heeft niks te maken met wat ik met mijn achteras doe. Dus als dit herrie maakt, dan weet ik dat dat hier vandaan komt. En als daar wat van kraakt, weet ik ook dat het daaraan ligt. Dus al deze aanpassingen hebben in principe geen invloed op elkaar. En als dit allemaal klaar is, dan gaan we het, zoals in de vorige video beloofd, ook nog over de tuning hebben. Omdat we onder andere een airbag gaan demonteren, is het belangrijk dat de auto stroomloos is. Dus eerst ga ik even de accu afkoppelen. Zoals we dat wel vaker doen met de sleutelvideo's en überhaupt met sleutelklussen, ga ik eerst zoveel mogelijk onderdelen van de auto afhalen. En in het geval van het interieur gebruiken we daar vooral heel veel kunststoffen wiggen voor. Dat was de interieur demontagesessie. En we gaan beginnen met het verder aanpassen of gereed maken van het M2 stuur. En eigenlijk is dat stuur bijna identiek aan het stuur wat ik nu heb. Het is al deels schoongemaakt en daardoor mat, dat is mooi. Er zit een M-inzetstuk in. Daar hecht ik niet aan en dat hoef ik niet. Ja, ik heb een opening. Dat heeft dit stuur niet. Die vervalt straks met het carbon inzetstuk. Dus ik hoef die opening niet. Dat vind ik ook niet mooi. Maar waar het me vooral om te doen was, dat zijn deze blauw-blauw-rode stiksels. Zoals een echte M ze heeft. Dus ik ga nu dit stuur ontmantelen. Aanpassen. En onderdelen die hier afkomen, hier opzetten. En met dat aanpassen doe ik natuurlijk op die knoppen. We hebben hier alle losse onderdelen van het stuur liggen. Dit is voor mij ook de eerste keer dat ik dit deed. En dat viel me nog niet helemaal mee om dat netjes uit elkaar te halen. En het moet netjes, want ik ga dit allemaal hergebruiken. En dat brengt mij bij de knopjes. Want ik heb hier een M1 en M2 knop liggen voor in deze schakelaar. Nou zijn de M1 en M2 modus bij een echt BMW M-model voor programmeerbare rijmodi. Je kunt dus onder die knop instellingen programmeren zoals je die zelf wil. Die optie heeft mijn auto helaas niet. Maar wat ik wel heb, dat zijn verschillende rijmodi. Eco, Comfort, Sport en Sport Plus. En die schakelaar daarvoor zit ergens naast de versnellingspook. En tijdens het rijden is dat zo eenvoudig nog niet om even tussen die modussen te schakelen. Ik dacht, dat kan beter. Dus ik ben gaan zoeken naar mogelijkheden. En kwam een Amerikaans bedrijf tegen wat deze onderdelen-set maakt. Die je in je stuur kunt bouwen. En daarmee worden deze M1 en M2 knoppen mijn rijmodi schakelaars. Als ik dit goed aansluit en het werkt, kan ik hiermee dus door Eco, Comfort, Sport en Sport Plus scrollen. Zodat ik dus onder 1 of 2 drukken op de knop alsnog mijn verschillende rijmodi beschikbaar heb. Daarvoor mijn handen niet van het stuur af hoef te halen en mijn ogen gewoon op de weg kan houden.
Oké, we hebben de knoppen geïnstalleerd met een extra stukje kabelboom. Nu ga ik het M-stuur weer deels in elkaar zetten. Tot en met deze knoppen. En dan ga ik weer mijn instructievideootje verder kijken. Eenvoudig is het in ieder geval absoluut niet. De knoppen en het nieuwe kabelboompje zitten in het stuur. Daar is wat ruimte voor eigen interpretatie. Je moet het erin zetten zodat het past. Dus nu ga ik kijken of ik dit mooie nieuwe carbon kapje erop krijg. Het geheel schoonmaken en dan is het stuur in principe klaar om terug te gaan in de auto. Maar dan werken de knoppen nog niet. Nu gaan we de airbag terugzetten en de laatste stap voor het werkend maken van de knoppen doorlopen. En daarvoor moeten we een nieuw stukje kabelboom tussen de iDrive controller en de rijmodi schakelaar maken. Ik heb de iDrive knop even uit de sierlijst gehaald. De kabelboom is aangesloten. De batterij van de auto is weer aangesloten. Dus ik prik nu dit stekkertje hierin. Het ziet er een beetje gek uit zo. Maar feitelijk zou ik nu Eco Pro, Comfort, Sport, Sport Plus. En de knop in het middenconsole werkt ook nog. Super vet dit. Getest, werkt. Dus nu kunnen we het interieur weer in elkaar gaan zetten. Nou moeten we alleen de middenarmsteun nog vervangen door de Alcantara variant. En ik heb even getwijfeld over dit stickertje in de selector. Ik hoef namelijk niet al die M-logo's in mijn auto. 1 of 2 is wel leuk, maar ja, ik had het ook prima gevonden als die hier niet op stond. Dit is alleen enorme wegwerptroep. Als je het 1 keer loshaalt, dan is die lijmlaag kapot en dan kun je het oude stickertje eigenlijk niet meer hergebruiken. Nou had ik die er wel weer in kunnen lijmen, alleen dat ja, is dan ook weer vrij definitief. Dus voor nu heb ik het toch gewoon even met het originele BMW onderdeeltje gedaan. Nou gaan we de auto een stukje verplaatsen, zodat ik bij de achterbank kan. Dan gaan we de middenarmsteun er nog in zetten en dan is project interieur en ja, eigenlijk custom stuur, want zo ga je er denk ik niet zo snel nog een vinden. Klaar. Zo, ik heb het er warm van gekregen. Dus het t-shirt, de trui is uit. Nu gaan we carbon onder de motorkap plaatsen. Ik ga even wat zoeken of wat aanpassen. Want de Wiegers veerpootbrug, die dus vastgezet wordt in deze klemmen, die is tussen de aansluiting van die klemmen veel smaller dan die aansluiting. Dus als ik hem nu erin zou doen en aan zou draaien, dan vouw ik meteen die klemmen helemaal op. Dus ik had er al even naar zitten kijken en er is gewoon ruimte voor een paar extra ringen aan de binnenkant. Dus die ga ik alvast zoeken, zodat ik niet dat hele ding meteen in een wokkel trek.
Geen idee waarom ze dat zo gemaakt hebben, maar ik ga dat dus iets anders doen dan dat ze het bij Wiegers bedacht hebben. Zoals jullie misschien is opgevallen, heb ik nog geen bouten vastgezet. Ik ga nu één voor één al die bouten langzaam naar hun definitieve plek toe trekken. Dan controleer ik of het allemaal spanningvrij is. En dan pas draai ik ze definitief echt aan. Kijk aan. Die moet ik aan de andere kant zo ook nog even vastzetten. En dan is de veerpootbrug een feit. En wat zo'n ding natuurlijk moet doen, is de carrosserie stijfheid vergroten. Nou, je kunt erover discussiëren in hoeverre dat op een moderne auto nog zinvol is. Want zo'n auto is van zich al behoorlijk, torsie stijf. Maar alle kleine beetjes helpen. En in dit geval misschien nog wel belangrijk, het ziet er super vet uit. Nu is het tijd voor een tussentijdse opruiming van de gereedschapskist. Want dan hou ik een beetje overzicht. En vanaf hier is het bijna gedaan met de mooie zichtspullen. En zoals jullie misschien al in de gaten hadden, ben ik nogal fan van Alcantara. Dus dit project is eigenlijk niet af zonder dat ik ook mijn telefoon even opnieuw inpak. Zodat hij mooi bij het interieur van de auto past. Het laatste sleuteldeel van vandaag, dat zijn deze gele Powerflex units. Omdat de M140i een soort M-Lite is, zijn er andere ontwerpkeuzes gemaakt dan bij een echt M-model. En één daarvan is dat er veel meer demping aanwezig is tussen het onderstel en de carrosserie. En begrijp me niet verkeerd, dit is ook een hele fijne auto. Als je er niets aan doet, heb je op zich al een fijn object. Maar dat is niet wat wij hier aan het doen zijn en niet wat ik wil. Tijdens het rijden voel je onder sommige omstandigheden hoeveel ruimte er in de rubbers van het subframe zit. Bij een echte M zit dat er dus stijver onder de auto, maar daar zijn andere maatregelen getroffen om trillingen die daar vandaan komen weg te nemen. Dus ik kan nu wel mijn subframe ook heel stijf met massieve rubberen bussen of zelfs aluminiumbussen aan de auto monteren. Dus de originele rubbers laten vervallen. Maar daar wordt het een zeer oncomfortabel loeder van. En dat wil ik niet, want het moet de perfecte daily zijn. Dus ik heb gekozen voor gele Powerflex inserts die de ruimte die er in de originele rubbers zit gedeeltelijk gaan opvullen. En dit, dames en heren, is een experiment, want dit werkt lang niet op iedere plek in een auto goed. En zou dus ook kunnen backfiren. Ik ga het gewoon proberen. Ik hoop dat het me brengt waar ik naar op zoek ben. En anders moet ik iets anders. Ik heb net even onder de auto gekeken, maar we moeten wat ruimte maken. Dus ik ga hem weer een stukje laten zakken. Dan gaan we de wielen eraf halen, het een en ander aan plasticwerk wegschroeven. En dan zou ik, als ik het subframe losschroef en een stukje laat zakken, zonder het te demonteren, dit er allemaal tussen moeten kunnen figureren. We zijn nu aanbeland bij de bouten waar het subframe mee vast zit. En hij zit met 4 bouten vast. Je kunt er gerust eentje uitdraaien, dan gaat dat ding nergens naartoe. Wat ik nu even ga doen is er 1 uitdraaien, kijken hoe lang die is, hoeveel vlees ik heb. Dat subframe moet in zijn geheel een stukje zakken. Maar ik heb geen zin om het onder de auto uit te halen. Dus ik ga kijken of ik het in de bouten een stukje kan laten zakken.
En door dan de bouten er één voor één uit te halen, rubbers te vervangen en terug te plaatsen, hoop ik dus op alle 4 de hoeken de powerflexen erin te kunnen krijgen. Nou, de powerflex zit ertussen en ik ben daar nog niet helemaal gerust op. Want als je dat subframe met te weinig ruimte of vibratieabsorptie aan de auto schroeft, dan gaat het herrie maken. En dat wil ik niet. Na de eerste passessie kwam ik er al achter dat die powerflex echt enorm strak op zijn plek zit. En dat subframe helemaal opsluit onder de auto. Ja, dat is vragen om ellende, zeg maar. Dus ik heb ervoor gekozen om aan de voorkant, voor de voorste subframe rubbers, de bovenste niet te plaatsen, maar alleen de onderste. Daarmee hef je al een heel groot deel van de spelingen op. Maar geef je dat subframe nog wel een klein beetje bewegingsruimte. En aan de achterkant zaten er allemaal flapjes aan die een hele kleine ruimte tussen het subframe en het rubber wat erin gemonteerd zit op moeten vullen. Alleen dat zit zo strak, daar geldt eigenlijk hetzelfde voor. Ik denk dat dat heel veel vibraties gaat doorgeven. Dus aan de achterkant heb ik wel boven en onder het rubber geplaatst, maar heb ik ze verknipt. Want als je het niet aan hoeft te passen, dan is het geen tuning. Zo, ik ga hem op de grond zetten. Stempels eronderuit en dan gaan we lekker een stukje sturen. Mooi. Ja, dat had ik nog niet verteld. Maar we zouden het over tuning gaan hebben. En die tune, die staat er inmiddels op. En eigenlijk is hij al wat langer getuned. En niet alleen de motor, maar ook de versnellingsbak. Kort nadat ik de auto gekocht heb, of eigenlijk bij aanschaf van de auto, heb ik een MHD-licentie gekocht. Een MHD is een fabrikant van dongels waarmee je kunt tunen. En zogenaamde OTS of off-the-shelf maps. En ik ben helemaal geen voorstander van standaard softwarepakketjes in auto's. En zeker niet in auto's zoals deze. Maar het hele internet is lyrisch over MHD. En toegegeven, voor het geld dat je ervoor betaalt, is het ontzettend leuk. En hij biedt het heel veel functionaliteiten. Maar man, wat ben ik aan het vogelen geweest om die auto in mijn beleving en volgens mijn norm lekker rijdend te krijgen. De combinatie tussen XHP, de transmissiesoftware, waarvan ik weet en al heel vaak heb getest dat dat heel goed werkt, en de MHD-software kreeg ik maar niet zoals ik het hebben wilde. Een van de bezwaren die ik had bij MHD was dat de auto veel en veel te fel op het gas was. Maar wat er dan ook gebeurt, is dat je dus bij weinig gas geven al veel snelheid maakt. Maar doordat je weinig gas geeft, gaat de automatische transmissie van de auto wel heel vroeg overschakelen. Daardoor zat ik regelmatig net boven of op de 1000 toeren bij snelheden van 60 of 80 km per uur. En die motor heeft dan voldoende trekkracht, maar bij een klein beetje gas begint hij er dan al flink aan te trekken en dan voel je dat door die hele auto heen. Die motor levert dan wel vermogen, maar dat is helemaal niet comfortabel. En dat is ook niet goed voor dat blok. Terwijl als hij wat minder fel op het gas reageert, de motor of de versnellingsbak gewoon terugschakelt in dat soort situaties. En ook niet meteen zo achterlijk veel vermogen levert.
We hebben ook de proef op de som genomen door een datalog te maken met de MHD software erop. Dus wat doet de turbodruk, de ontstekingstiming, in hoeverre wordt het brandstofmengsel verrijkt om de motor te koelen. Nou, qua ontstekingstiming zitten ze goed. Qua turbodruk was de stage 1 ook prima. Alleen de verrijking van het brandstofmengsel is in onze beleving dunnetjes. Dat kan echt wel wat vetter, zoals wij dat zouden zeggen. Dat was met MHD stage 1. Ik heb ook MHD stage 2 getest en die heb ik er heel snel weer van afgehaald. Want dat is gewoon te veel van het goede. Misschien in combinatie met de modificaties die ik al heb. Maar daar ging die heel slecht op. Nog feller op het gas, maar ook raar gedrag, pulseren van vermogen. Dat voelde echt niet oké. De tune die er nu op staat is een zogenaamde stage 1 die wij samen met onze tuningpartner Digicar doen. Hij wordt geschreven op basis van de software die uit de auto komt en nadat we hem geprogrammeerd hebben gaan we uitgebreid proefrijden en data loggen. En daarna is die nog een aantal keer aangepast om te komen tot het resultaat dat we nu hebben. Die vermogensmeter in de auto, dat is een indicatie. Ergens rond de 440 pk en 610, 620 newtonmeter. Je zou hem op de rollenbank moeten zetten om het exacte getal te bepalen. Maar voor de kwaliteit van de tune hoeft dat niet. Je kunt een auto uitstekend tunen op de openbare weg met gebruik van de juiste datalogspullen. Het enige nadeel is dat je soms kortstondig even iets harder moet rijden dan toegestaan is. Ik kan wel zeggen dat ik echt ontzettend blij ben met de modificaties aan mijn interieur. Ik hou van Alcantara, ik hou van carbon. De functionaliteit van die schakelaars op het stuur is echt top. Dat miste ik al een hele tijd. Ik wil gewoon mijn handen aan het stuur kunnen houden als ik bezig ben met rijden of moet kiezen voor een andere rijmodus. En tot nu toe gaat het met de powerflexen ook heel goed. Ik heb er pas, 20, 25 kilometer op zitten. Maar dat lijkt goed uit te pakken. Dus ook daar ben ik heel erg blij mee. De hele kont van de auto voelt iets communicatiever. Maar absoluut nog zonder dat het ook maar wat voor negatieve invloed op het comfort heeft dan ook. En die tune, daar rijd ik al eventjes mee rond. Die is echt top. En man, wat maakt die auto ontzettende stappen. Ik heb nog niet echt heel veel wedstrijdjes gedaan of zo. Maar natuurlijk wel wat metingen met onze racebox. En vandaag regent het, dus nu bereik je helemaal niks. Maar ik weet nog dat toen ik de auto net had, de 0 tot 100 tijd niet onder de 4,8 seconden kwam. Toen gingen we naar de Goodyear banden en werd het ineens 4,5. Precies zoals de fabrieksopgave zegt. En met de huidige tune, of de combinaties daarvan, dus XHP in de versnellingsbak en onze eigen tune in samenwerking met Digicar in de motor, hebben we de 0 tot 100 tijd al terug weten te brengen naar 4,11 seconden. En ik denk eigenlijk dat daar nog wel wat meer muziek in zit. Dus alles bij elkaar is het meer en meer mijn eigen M1 aan het worden. Ik ben er super blij mee. Ik hoop dat jullie genoten hebben van deze video. Abonneer je vooral op ons kanaal. Dan krijg je een seintje als er een nieuwe aflevering is. Want geloof mij, die komt er zeker. Oké.